Zit een energie en jo die de maatschappij je heeft geleerd te verspillen. Een kracht, zo sterk en machtig, dat de oud-volkeren het heilig vuur noemden, en dat Napoleon Hill identificeerde als de geheime brandstof van alle grote succesvol mensen in de geschiedenis. Maar je gooit het letterlijk weg bij elke onbeheerste impuls, elke holle zoektocht naar direct genot, elke vlucht naar de virtuele wereld van onmiddellijke bevrediging. En het meest pijnlijke is dat je je niet eens bewust bent van de kracht die je door je vingers klipt als zand in de woestijn. De vraag die je diep zou moeten raken is, als seksuele energie de meest creatieve kracht van het universum is, de kracht achter het bestaan van leven zelf. Wat doe je er dan mee? Creëer je werelden of verwoest je de jouwe? Bouw je imperiums of voed je leegtes? Word je een god van je eigen realiteit of een slaaf van impulsen die je niet eens begrijpt? Dat is de periode die de gewone man scheidt van de buitengewone man. Niet omdat 90 dagen op zichzelf maken zijn, maar omdat het de tijd is die nodig is voor een innerlijke alchemie, zodat de energie die je altijd hebt verspild zich begint op te bouwen, te concentreren en te transformeren in iets dat je huidige begrip van wat het betekent om krachtig te zijn, volledig oversteekt. Maar laten we beginnen bij het begin, bij de leugen die je over verlangen is verteld. De moderne maatschappij heeft je ervan overtuigd dat je slechts een geavanceerd dier bent, gedreven door basisinstincten die onmiddellijk bevredigd moeten worden. Je is verteld dat onderdrukken neurose is, dat ontkennen pathologie is, dat weerstand onnodig lijden is. En zo ben je geconditioneerd om een slaaf van elke impuls te zijn, een gezelaar van elke gedachte die door je hoofd gaat, een marionet van krachten die operen in de schaduwen van je bewustzijn. Marketing, pornografie, sociale media, alles is ontworpen om je in een staat van constante opwinding en onmiddellijke ontlading te houden. Want een man die zijn seksuele energie niet beheerst, beheerst niets. Hij is een eeuwige consument, een eeuwige zoeker naar externe voldoening, een gefragmenteerd wezen, dat zijn kracht projecteert op objecten, mensen en ervaringen buiten zichzelf. Maar Napoleon Hill wist iets dat de moderne psychologie is vergeten. Seksuele energie is niet alleen seksueel. Het is de energie van het leven in zijn puurste en meest geconcentreerde vorm. Het is de kracht die de kosmos beweegt, die de sterren laat schijnen, die alle schepping aandrijft. En wanneer deze energie wordt verspild door compulsieve en onbewuste ontladingen, verlies je niet alleen lichaamsvloeistoffen. Je verliest je levenskracht, je creatieve kracht, je persoonlijke magnetisme, je vermogen om realiteiten te manifesteren. Denk aan de grote genieën uit de geschiedenis. Tesla, die zijn hele leven celibatair bleef en al zijn seksuele energie kanaliseerde naar zijn revolutionaire uitvindingen. Leonardo da Vinci, die zijn libido omvormde tot transcendente kunst. Gandhi, die in het celibaat een onuitputtelijke bron van spirituele en politieke macht ontdekte. Napoleon Bonaparte, die Hill identificeerde als een perfect voorbeeld van seksuele transmutatie in verovering en leiderschap. Zij begrepen allemaal intuïtief wat de spirituele wetenschap altijd al wist. Seksuele energie is creatieve energie en creatieve energie is manifestatie-energie. Maar jij hebt het tegenovergestelde geleerd. Je bent geconditioneerd om te geloven dat weerstand tegen impulsen repressie is. Dat verlangen ontkennen leven ontkennen is, dat seksuele energie beheersen psychologische castratie is. En zo ben je een vermomde verslaafde geworden, afhankelijk van regelmatige dosis ontlading om de illusie te behouden dat je ten volle leeft, terwijl je in werkelijkheid slechts overleeft in een staat van constante energie-outputting. Observeer je eigen ervaring eerlijk. Hoe voel je je na elke masturbatie of casual seks? Energiek of uitgeput? Gefocust of afgeleid? Gemotiveerd of apathis? Zelfverzekerd of beschaamd? Als je eerlijk tegen jezelf bent,
zul je erkennen dat altijd een dip is, een afname, een leegte die je probeert te vullen met hetzelfde gedrag, waardoor een vicieuze cirkel ontstaat die je gevangen houdt in middelmatigheid. Dit gebeurt omdat je opereert onder een volledig omgekeerde opvatting over de aard van seksuele energie. Je bent geconditioneerd om het te zien als iets dat moet worden geëlimineerd, vrijgelaten, uit je systeem verdreven. Maar de spirituele waarheid is precies het tegenovergestelde. Seksuele energie moet worden bewaard, geconcentreerd, verfijnd en getransmuteerd in hogere krachten van creatie en manifestatie. Wanneer je stopt met het verspillen van deze energie door compulsieve ontladingen, begint er iets buitengewoons te gebeuren in je zenuwstelsel, in je hersenchemie, in je energiestructuur. De energie die voorheen ontsnapte via primitieve kanalen begint omhoog te stijgen, te verfijnen, te transformeren in hogere frequenties van bewustzijn en persoonlijke kracht. De eerste dagen zijn het moeilijkst, niet toevallig. Je staat jaren, misschien decennia van conditionering, diep gewortelde neurologische patronen, beloningssystemen, die zijn geprogrammeerd om onmiddellijke bevrediging te zoeken, tegemoet. Je hersenen, verslaafd aan gemakkelijke dopamine, zullen protesteren, uitgewerkte rechtvaardigingen bedenken, imaginair noodgevallen, verzinnen, die zogenaamd onmiddellijke ontlading vereisen. Maar dit is slechts het ego dat weerstand biedt tegen de transformatie. Het is het deel van jou dat profiteert van middelmatigheid en probeert de status quo te behouden. Het is het interne controlesysteem dat de voorkeur geeft aan een voorspelbare slaaf boven een onvoorspelbaar machtige god. En precies hier begint de reis pas echt, op het moment dat je realiseert dat het niet alleen je seksuele impulsen zijn die op het spel staan, maar je eigen existentiële vrijheid. Tussen de 7e en 14e dag begint er iets interessants te ontstaan. De energie die voorheen werd besteed aan fantasieën, aan het zoeken naar stimulatie, aan cycli van opwinding en ontlading, begint zich in je systeem op te bouwen. Je kunt een helderheid ervaren die je jaren niet hebt meegemaakt. Je ogen worden helder door je houding rechter, je stem dieper en resonanter. Dit is geen fantasie of placebo-effect. Het is de levenskracht die terugkeert naar je systeem en aspecten van je fysiologie revitaliseert, die chronisch uitgeput waren. Maar de ware transformatie is niet fysiek, maar energetisch en psychologisch. Je zult beginnen te merken dat je relatie met verlangen eigenlijk een vlucht was voor dieper aspecten van jezelf. Elke onbeheerste seksuele impuls was een onbewuste poging om de confrontatie met je existentiële leegte, je ongenezen emotionele wonden, je niet aangekane verantwoordelijkheden en je niet gerealiseerde potentieel te vermijden. Compulsieve masturbatie, casual seks, pornografie, al deze gedragingen dienen als psychologische verdovingsmiddelen die je toelaten de directe confrontatie met de realiteit van wie je werkelijk bent versus wie je zou kunnen worden te vermijden. Het zijn gedragverslavingen die je in een staat van functionele onbewustzijn houden, productief genoeg om te overleven, maar nooit wakker genoeg om echt te leven. En hier wordt Napoleon Hill profetisch in zijn observaties over seksuele transmutatie. Hij sprak niet over onderdrukking of ontkenning, maar over een innerlijke alchemie, waar de primitieve energie van verlangen wordt omgezet in brandstof voor buitengewone prestaties. Hij merkte op dat de financieel meest succesvolle mannen, de meest charismatische leiders, de meest productieve scheppers, allemaal één ding gemeen hadden: ze hadden geleerd hun seksuele energie te kanaliseren naar hogere doelen dan alleen fysiek bevrediging. Dit betekent dat seksuele energie creatieve energie wordt, die manifestatie energie wordt, die persoonlijk magnetisme wordt,
die de kracht tot realisatie wordt. Het is een keten van transmutatie, waarbij elk niveau verfijnder en krachtiger is dan het vorige, maar het begint allemaal met de bewuste beslissing om de fundamentele grondstof niet te verspillen, je seksuele levenskracht. Rond de 30ste dag zul je iets gaan ervaren dat alleen als een innerlijk ontwaken kan worden beschreven. Je concentratievermogen, dat zich voorheen in 1000 verschillende richtingen verspreidde, zal zich beginnen te verenigen. Projecten die onmogelijk leken te voltooien, worden plotseling beheersbaar. Gesprekken die je voorheen angstig maakten, verlopen nu vanzelfsprekend en met zelfvertrouwen. Situaties die je vroeger intimideerden, beginnen te lijken op kansen in plaats van bedreigingen. Dit gebeurt omdat je niet langer in een modus van energetische schaarste opereert. Wanneer je regelmatig je seksuele energie verspilt, ben je constant in een tekort, altijd op zoek naar wat verloren is gegaan, altijd functionerend onder je werkelijke capaciteit. Maar wanneer deze energie wordt bewaard en getransmuteerd, ga je in een modus van overvloed opereren, met voldoende interne middelen, om niet alleen te overleven, maar ook te bloeien en te creëren. En op dit punt van de reis wil ik je een speciale uitnodiging doen. Als deze boodschap resoneert in je ziel, als je waarheden herkent die je altijd intuïtief hebt geweten, maar nooit de moed hebt gehad toe te geven, dan heb je al de eerste stap gezet van een transformatie die je hele bestaan levendig kan herdefiniëren. Maar diepgaande transformaties vereisen consistente begeleiding, regelmatige inzichten en een gemeenschap van mensen die dezelfde visie op excellentie en persoonlijke ontwikkeling delen. Daarom nodig ik je uit om je op dit kanaal te abonneren en het notificatiebelletje te activeren, niet alleen om inhoud te ontvangen, maar om deel uit te maken van een beweging van mannen die ervoor hebben gekozen middelmatigheid te overstijgen en hun hoogste potentieel te realiseren. Elke video die je bekijkt zal een extra hulpmiddel zijn op je transmutatiereis, een extra sleutel om aspecten van jezelf te ontgrendelen, waarvan je niet eens wist dat ze bestonden. Je aanmelding is niet zomaar een klik, het is een intensieve verklaring aan het universum dat je toegewijd bent aan je eigen ontwikkeling. Doe het nu terwijl de energie van deze openbaring nog in je borst klopt. Terugkerend naar de transmutatiereis markeert de 45ste dag een belangrijke grens. Je zult merken dat je relatie met mensen fundamenteel is veranderd. Er is een aanwezigheid in je die er voorheen niet was, een magnetisme dat kansen, relaties en ervaringen aantrekt die voorheen buiten je bereik lagen. Dit is geen geluk of toeval, het is de uitwendige manifestatie van een innerlijke energetische transformatie. Wanneer je stopt met het verspillen van je seksuele energie, hoopt deze energie zich op en verfijnt zich tot subtielere lagen van je psychologische constitutie. Het versterkt je aura, versterkt je energieveld, verhoogt je vermogen om anderen te beïnvloeden en te inspireren. Je wordt letterlijk magnetischer, aantrekkelijker, krachtiger in je persoonlijke aanwezigheid. Maar het diepste aspect van deze transformatie is niet sociaal, maar spiritueel. Seksuele energie is in essentie energie van verbinding, energie van schepping, energie van transcendentie. Wanneer je het verspilt door compulsieve en onbewuste handelingen, fragmenteer je je eigen vermogen tot spirituele verbinding, zowel met jezelf als met hogere dimensies van de realiteit. Rond de 60ste dag melden veel mannen ervaringen die alleen als mystiek kunnen worden omschreven. Levendigere en betekenisvollere dromen, intuïties die zich profetisch accuraat blijken te zijn, synchroniciteiten die lijken te samenzweren,
ten gunste van hun hoogste doelen, een groeiend gevoel van verbondenheid, met grotere krachten, die door jou heen werken, niet tegen jou. Dit gebeurt omdat de bewaarde en getransmuteerde seksuele energie een geleider wordt voor bewustzijnsfrequenties, die normaal gesproken ontoegankelijk blijven. Het is alsof je een helderdere radiozender afstemt, informatie en inspiratie ontvangt die voorheen werden geblokkeerd door het race van een constant uitgeput en gefragmenteerd zenuwstelsel. En hier komen we bij het hart van Napoleon Hill's openbaring over seksuele transmutatie. Het gaat er niet om je seksuele aard te ontkennen, maar om die aard naar een hoger octaaf van expressie te verheffen. Seksueel verlangen is wanneer spiritueel begrepen, verlangen naar eenheid, verlangen naar schepping, verlangen naar transcendentie. Wanneer dit verlangen bewust wordt, gericht op het creëren van kunst, bedrijven, diepgaande relaties, betekenisvolle prestaties, wordt het een onweerstaanbare kracht van manifestatie. 75 dagen markeren, een punt van geen terugkeer, psychologisch gezien. Je beseft dat je niet meer dezelfde persoon bent die aan deze race begon. Je waarden zijn veranderd, je prioriteiten zijn opnieuw geordend. Situaties die je vroeger overheersten, lijken nu triviaal. Problemen die onoverkomelijk lijken, blijken nu kansen te zijn vermomd als groei en expansie. Maar misschien is de diepste verandering wel in je relatie met tijd en realiteit. Wanneer je niet langer gevangen zit in compulsieve cycli van zoeken en loslaten, van spanning en kunstmatige ontspanning, begin je het heden op een geheel nieuwe manier te ervaren. De tijd zet uit, de realiteit wordt levendiger, rijker, meer vol mogelijkheden. Je ontdekt dat je intense concentratie gedurende langere tijd kunt volhouden dan voorheen onmogelijk leek. Je kunt aanwezig blijven in moeilijke gesprekken zonder emotioneel te fragmenteren. Je kunt complexe uitdagingen aanpakken zonder te vluchten of je af te leiden. Je vermogen om gecentreerd te blijven te midden van chaos wordt een bron van kracht die uitstraalt naar alle gebieden van je leven. En dan komen we aan bij de 90 dagen, het hoogtepunt van deze alchemistische race. Maar wat er op de 90ste dag echt gebeurt, is geen gebeurtenis, maar een openbaring. Je beseft dat het nooit ging om het weerstaan van seksueel verlangen, maar om het begrijpen van zijn ware aard en doel. Het verlangen was niet je vijand, het was je vermomde leraar, die probeerde je te onderwijzen over je eigen vermogen tot transmutatie en transcendentie. Op dit punt begrijp je visceraal dat seksuele energie creatieve energie is. Wanneer je leert deze niet te verspillen door compulsieve ontladingen, maar deze bewust te kanaliseren via verheven doelen, word je een medeschepper met de meest fundamentele krachten van het universum. Je relatie met seks transformeert volledig. Het gaat niet langer over een wanhopige zoektocht naar ontlading, maar over heilige vereniging, wanneer bewust gekozen. Het gaat niet langer over consumptie, maar over creatie. Het gaat niet langer over aan jezelf ontsnappen, maar over het uiten van de hoogste aspecten van wie je werkelijk bent. En hier ligt de uiteindelijke paradox van deze race. Door af te zien van compulsieve seks, word je werkelijk seksueel in de diepste zin van het woord. Seksueel als creatief, als magnetisch, als krachtig, als goddelijk. Je ontdekt dat ware seks niet iets is wat je doet, maar iets wat je bent, wanneer je functioneert op je volle potentieel als bewust mens. Maar de transformatie stopt niet na 90 dagen. Het begint pas, want nu bezit je een instrument van persoonlijke kracht,
dat je op elk gebied van je leven kunt toepassen. Dezelfde discipline die je hebt gebruikt om seksuele impulsen te beheersen, kun je gebruiken om impulsen van woede, angst, uitstelgedrag en zelfvertrouwen te beheersen. Hetzelfde vermogen tot transmutatie dat seksuele energie in creatieve energie heeft omgezet, kan elke lagere energie omzetten in een hogere manifestatie. Je wordt de alchemist van je eigen bestaan, in staat om elke ervaring, hoe uitdagend ook, om te zetten in groei, wijsheid en kracht. Problemen worden kansen, obstakels worden springplanken, mislukkingen worden feedback, afwijzingen worden heroriëntaties. Je ontwikkelt een onwankelbaar zelfvertrouwen, niet omdat je leven perfect wordt, maar omdat je in staat bent om elke imperfectie in perfectie te veranderen door middel van bewuste alchemistische transmutatie. En hierin openbaart Napoleon Hill zich profetisch in zijn observaties over de grote denkers uit de geschiedenis. Allen, zonder uitzondering, hadden dit vermogen tot energetische transmutatie ontwikkeld. Allen hadden geleerd geen slachtoffer van hun omstandigheden te zijn, maar scheppers van hun realiteiten, door middel van bewuste beheersing van hun innerlijke krachten. De man die zijn seksuele energie beheerst, is niet iemand die deze onderdrukt uit angst of schaamte, maar iemand die deze begrijpt als de meest heilige kracht van zijn constitutie en deze behandelt met het respect en de eerbied die het verdient. Hij vlucht niet voor verlangen, maar gaat er bewust doorheen, waardoor het hem transformeert, in plaats van dat hij erdoor getransformeerd wordt. Dit is het fundamentele verschil tussen onderdrukking en transmutatie. Onderdrukking is de energie naar beneden duwen, het ontkennen, proberen het te vernietigen. Transmutatie is de energie verheffen, het verfijnen, het bewust richten op hogere manifestaties. De onderdrukker wordt neurotisch en gefragmenteerd. De transmutator wordt geïntegreerd en krachtig. 90 dagen zijn slechts het begin van een reis die een leven lang kan duren, een reis van constante verfijning en verheffing van het bewustzijn door middel van energetische beheersing. Elke dag dat je kiest voor transmutatie boven verspilling, bouw je psychologische spieren op die sterker en verfijnder worden. Je ontwikkelt een vermogen tot bewuste keuze dat zich uitstrekt tot verbouwen de seksualiteit naar alle gebieden van het menselijk bestaan. En het uiteindelijke resultaat van deze reis is niet alleen materieel succes of persoonlijke kracht, hoewel dit natuurlijke bijproducten van het proces zijn. Het uiteindelijke resultaat is de realisatie van je ware aard als bewust mens, als creatieve kracht in het universum, als unieke en onnavolgbare expressie van kosmisch bewustzijn, die zijn eigen oneindige mogelijkheden verkent door middel van zijn individuele ervaring. Je ontdekt dat je altijd goddelijk bent geweest, maar het was vergeten. Je was altijd krachtig, maar je hebt je kracht verspild. Je was altijd creatief, maar je hebt je creativiteit gericht op lagere manifestaties. De reis van 90 dagen zonder seks en masturbatie geeft je niets wat je niet al bezat. Het verwijdert eenvoudigweg de obstructies die je natuurlijke kracht ervan weerhielden om tot zijn hoogste expressie te komen. En dus is de laatste vraag niet of je de moed hebt om aan deze reis te beginnen, maar of je de moed hebt om te ontdekken wie je werkelijk bent, wanneer je je niet
langer verstopt achter compulsies en afleidingen. Of je de moed hebt om de God te vinden die altijd in je heeft gewoond, geduldig wachtend tot je stopte met het zoeken op plaatsen waar hij nooit te vinden zou zijn. Het heilige vuur van seksuele energie brandt op dit moment in je, wachtend om bewust te worden, gericht op het creëren van een leven dat waardig is van je ware aard. De keuze is aan jou, de kracht was altijd al van jou. De transformatie is nu beschikbaar, niet in een of andere imaginair toekomst, maar in dit huidige moment waar alle ware verandering altijd plaatsvindt. De reis begint met één enkele beslissing: bewustzijn kiezen boven onbewustzijn, schepping boven consumptie, transcendentie boven middelmatigheid. En die beslissing, consequent herhaald, gedurende 90 dagen, heeft de kracht om niet alleen wie je bent te herdefiniëren, maar ook wie je in staat bent te worden. Het universum staat te wachten om samen te spannen ten gunste van jouw transformatie. Je seksuele energie wacht om te worden getransmuteerd in buitengewone prestaties. Je hogere zelf wacht om tevoorschijn te komen uit de schaduw van patronen die je niet langer dienen. Alles wacht op jou. De enige vraag die overblijft is: hoe lang laat je iedereen wachten?